Doodeng vind ik het. Maar zo zit de wereld nou eenmaal in elkaar. Weet je, er zijn mensen die kopen een kaartje voor de trein, weet ik wat, naar Groningen. En dan kopen ze een kaartje, en dan hebben ze een kaartje uit zo'n automaat. En dan staat er op borden in het station, weet je, in de hal, staat op hele grote borden, precies hoe laat de trein naar Groningen vanaf welk perron vertrekt. Sterker nog, er hangen altijd van die gele plakaten, waarop je ten alle tijde kan zien hoe laat de trein naar Groningen vertrekt. Toch? Hè? En dan loop je door de gangen, en dan staat er zo'n bord van dit is perron nummer zoveel, en de trein naar Groningen vertrekt zo laat vanaf dat perron. Op het perron hangt een bord met erop het nummer van het perron, en hoe laat de trein naar Groningen vanaf dat perron vertrekt. Er wordt omgeroepen als de trein naar Groningen klaar staat op dat perron. Die mensen klampen alles met een fluitje aan. Dan staat er op de trein, in zo'n kader, staat zo met zwarte letters, staat Groningen. Staat op de trein staat Groningen. Ja, die mensen stappen in de trein en dan vragen ze aan mij. Meneer, Groningen. En die mensen hebben stemrecht. Wat denken die mensen nou, ja? Dat als ze een kaartje krijgen dat dan een blinde geleidehond uit de lucht naar beneden komt vallen die ze in één keer naar een plaats brengt. En als ze op een plaats zijn, poef, hond weg. Hoe werkt dat in die hoofden? Ik was laatst was ik aan het geld uit de muur halen met je flappertappen. Vind ik leuk om te doen, flappertappen. Ze is een hobby van me, vind ik lekker met je flappertappen. Ik breng daarna gewoon weer terug naar mijn rekening. Ik vind het gewoon leuk om te doen, hè? Dus ik sta daar zo'n beetje, iedereen om me heen denkt ook, nou, heel veel geld. Wel, nee, joh, gewoon circuleren. Maar goed, een dingetje hobby. In ieder geval, ik heb heel veel, ik vind het wel lekker dat nieuwe van het geld. Dat je zo'n nieuw geld hebt en dan, in ieder geval, dat heb je allemaal, dus dan wil je even geld trekken. En dan, ik doe er een minuut over. Misschien 70 seconden. Oké, 80. Oké, 81. Oké, weet je wel, 79. 80. 81. 80 seconden. Oké, dat is het antwoord. En dan staat er iemand voor je. Er staat er iemand voor je. En die pakt dan zijn pasje en die begint eerst overal. Weet je. Uiteindelijk heeft hij de juiste gleuf heeft hij gevonden. En dan komt het pasje er weer uit. Een pasje inteken. En dan blijken er opeens 28 manieren te zijn om een pasje in zo'n gleuf te douwen. En dan is het eerst is het zijn Erma pasje, dan is het zijn Marskramer kortingspasje. Want op die troep die ze uit China hier naartoe sleuren in grote containers, schijnen ze nog korting te kunnen geven ook. Nee, en dan staat hij dan, is het dan zijn pinpasje wat er ingeslikt wordt. Vervolgens elk scherm wat er verschijnt, bestudeert hij alsof hij van zijn laatste AOW een timeshare appartement op Andorra gaat kopen. Elke knop hangt hij met zijn vinger boven. Ik weet niet, wat zei jij? Uiteindelijk staat er een rij van de ene pinautomaat tot aan de andere pinautomaat drie straten verder. Er ontstaan er kleine vechtpartijen. Mensen weten niet meer voor welke pinautomaat ze uiteindelijk in de rij staan. Waar sta jij voor? ABN AMRO? Ja, maar ik heb postbank. Ja, maar ik doe alleen maar gasgebruik. Klein handgemeen hier en daar. He? Uiteindelijk, na 28 minuten, ja? Ach, nu komt zijn pasje eruit. Pak deze man zijn 20 euro'tjes. En terwijl dat hij wegloopt, komt er zo'n wit papiertje uit, omdat hij bij bonnetje ja, nee, op ja heeft gedrukt. Bewust, na nagedacht erover te hebben, maakt de stom is op het bonnetje mee te nemen. En die man heeft gewoon stemrecht.